Ik zie heel weinig, dus dat is goed. Oké. Zo. Oké, is alles in beeld? Wacht even hoor. Zo. Ja. Oh ja, sorry. Hij valt dat doen met zijn sassen. Oké. Ik ga nu 5 mm 555 van hierin doen. Zie je alles? Ja. Oké. Dus dan... Oké. Je moet even die tweede hand weg, kan dat? Ja. Ja. Eigenlijk moet deze hand weg. Maar dat kan niet. Nee, dat kan niet. Laat ze even, nee, doe eens even de dingen horizontaal, kan dat? Even zo laten zien. Ja. En dan nu spuiten. Hij spuit de kamer ook gaan en dan gaat het zo. Oh shit, je ziet de sigaretten. Heel groot. Oh. Kunnen we wel kroppen. Oké. Nou, dat is het. Oh, hoe kan het zoveel... Huh? Het is zo